Hoi, ik ben Mathilde. Ik werk in een kleinschalig wijkteam van Marente. Ik loop al jaren mee in de thuiszorg en merk dat er een heleboel verandert. Kijk maar naar meneer De Groot, mijn eerste cliënt vandaag. Hallo. Hij is 88, slechte been, zwaar astmatisch en hardhorend. Hé, hey, wat zeg je? Toch woont hij nog thuis. Samen met zijn familie organiseren we de zorg zo dat hij zo lang mogelijk in zijn eigen buurtje kan blijven. Hey. Mijn collega Harriet heeft me vroeg ingeroosterd, zodat ik zijn beenwond kan verzorgen voor zijn zus op bezoek komt. Met mijn werktelefoon maak ik een foto en stuur die naar de wondverpleegkundige. Prettig dat zij ook in de gaten houdt of de wond goed herstelt. Dat ziet er goed uit, hoor. Maak me wat zorgen over mevrouw De Waal, de volgende op mijn route. Hallo. In overleg met mijn collega's hebben we extra tijd voor haar ingepland. Ik merk dat ze begint te dementeren. Wie ben jij ook alweer? Na mijn bezoek overleg ik met onze case manager dementie en neem contact op met de huisarts en familie. Hallo? Ja? Samen gaan we ervoor zorgen dat mevrouw De Waal zo lang mogelijk thuis kan blijven. Want dat is wat ze graag wil. Dat is fijn. Na mijn route vink ik op mijn mobieltje alle cliënten af, zodat de registratie meteen is geregeld. Handig hoor. Daarna stuur ik ons beeldzorgteam een berichtje dat ze beeldbelafspraken kunnen inplannen met mevrouw Jansen. Prima, komt in orde. Vanmiddag zat ze lekker te skypen met haar kleindochter. Dus die kan inmiddels aardig overweg met haar tablet. Hey, oma. Wat leuk. Ik vond die moderne zorgmiddelen eerst best een gedoe, hoor. Maar dat was vooral een kwestie van een knop omzetten. Nu ik heb geleerd ermee te werken, merk ik iedere dag de voordelen. Voor iedereen. Superhandig. Mijn dag eindigt met een afspraak met Patrick, die net is begonnen als junior wijkverpleegkundige. Omdat we zelf ons wijkteam organiseren, heb ik de mentorrol op me genomen. Ik vind het fijn dat ik mijn ervaring ook kan inzetten om nieuwe collega's in te werken. En ervoor te zorgen dat we als team goed samenwerken. Afgesproken? Oké. Ik ga mijn nichtje Zoe toch eens vertellen over ons leerwerktraject. Die houdt wel van een beetje initiatief nemen. Hoe gaat het met u? Dat soort types kunnen we goed gebruiken. Super. Want onze wijkteams zijn de ogen en oren van Marente in de wijk. Wij horen, zien en bedenken samen hoe we de zorg verder kunnen verbeteren. Daar wil ik me voor inzetten. Hoogst persoonlijk.